sta je? Ja. Wat ben je aan het doen? We laten het water verdrinnen uit de bak. Want het krijgt heel erg rood. Is het mooi? Ja. Het is best wel vlug. Ja. Vies waar, hè? Ja. Niks anders aan. Nee. Nee. Zal ik even een bikje aan? Even niet. Even. Wat gaan we doen? Deze uitpakken. En waar hebben we die vet? Bij de hinderwinkel. Hebben wij die gekocht? Ja, en die van het weet, oké? Dat is goed. Nou, we gaan meestal uitpakken, hè? Ja, ik help. Cheese. Wat zou je dus? Cheese. Nee, daarvoor. Of wie met hem Jan? Orijsie. Nou, zullen we hem eerst even uitpakken? Ja, voor orijsie, hè? Goed. Rijsie, spijsie, rijsie, spijsie, rijsie, spijsie, rijsie, spijsie, rijsie, spijsie, rijsie, rijsie, spijsie. Rijsie. Kijk, zeg wel wat. Skippiebelbroeken. Ja. Of is een beetje te lief? Rijsie. Dit is omdat het nog verschilt wel. Kijk wat weer mooi doet. En rijsie dat, maar mag niks maken. Nee. Maar mag ik filmen? Was mijn telefoon net vallen laten? Nee. Dat is uniek. Hij drinkt, man. Nee, ja. Jawel. Zullen we bij de ponies dan? Nee. Oh. Ik moet een zien hoe Rijsje het doet. Ja, dat komt. Bist du ook zo'n bal? Nee. Straks uit het rijtje met die watje. Nee. Nee. Moet je bouw hebben, man? Even zien. Ik pak hem, man. Misschien pakt hij hem wel. Ja. Je moet hem nou hebben, man. Ja. Skippies. Man, hij stuiteren, man. Ja. Ja. Waar is het toch een stuiter dan? De ponies denken alleen maar aan eten. Daisy, Peach, Mario en Glendy. Men mag Spidey filmen. Jawel. Spidey, Glendy, Mario, Daisy, Peach. Ik zeg tegen hem. Sally, Sally, Sally. Ze een beetje stilhouden, want dat beweegt de hele tv. Mensen kunnen het op tv zeggen. Verder. Ja, derde. Maar dat is even. Het touw ook nog even filmen. Oh ja, mooi touw. Hé, maar wat is die lievelingshinder hier op stal? Uniek. Ja. Ja. Rijntje, Sally en Yveske. En ik denk dat ik
2 uurtjes lien, 3 uurtjes lien, heb ik dit ding omzetten. En het stroomt lekker terug. Piet en Yveske. Oeh, Sally. Rijntje. Wat is Mathilde goed aan het helpen? Gaat het goed? Nou. Korallen. Uniek. En Rising Star. Korallen. Hey. En Uniek. Oh, het wordt echt heel hut. Ik ga eerst korallen eruit halen. Tracy. Ik vind dat net leuk. Nou best wel. Heel uniek. Is het beter? We lekker binnen. Gooit zo korallen. Sally. Yveske. Hoi. Rijntje. We gaan samen eten met. Ja. Dat kent toch net? Heb ik er nog aan? Ja. Oh. Oh. Pak hem! Nou, doe maar dan. Doe maar. Oh, draven. Doe maar, draven. Doe dan.
Prrr. Doe maar. Doe dan. Snel, snel, snel. Stop! Nee. Oh. Daar word ik wat heel vermieten. Hij moet komen, man. Ja, maar zelf wat loeken. Verder. Nee, hij wil eerst even neer eten. Ja, hij wil de hele dag wel hier eten. Maar ik wil niet pakken. Nou. Hij moet zijn hol even omheen gaan. Oh, zwier. Hij moet wat zo heen. Traf. Toe. Ga er maar op zitten, hè? Ik ken het ook kennen. En wat met we dan? Die hebben we gepakt, hè? Dat kan. Kom, au. Oh, die bijna au. Oh, Dichter. En hij moet er dichterbij komen. En ik kan opstappen en weer uitstappen. En ik kan uitstappen en weer opstappen. ja. Dit is handig. Ja. Kijk, een dagsteken. En we willen filmen. Oh. Oh nee, ik moet er nog op. Ik moet er nog op, Daisy. En ik kan er net opkomen. Ik kan er net opkomen, net. Nee. Ik heb wat stoels. Ik wil er nog van drinken. Ja, is goed. Ik zeg geen voor. Oh. Ik heb naar voren. Hey Peach. Hey Peach. En saai is hij mooi. Ja, Ja. een hanekam. Ja. Ja, weet ik wel hier komen. Ja, Ja. En dan moeten we het liedje mooi zien. ja. Als ik keer dat gaat. Mag je skeerapparaat? Ja. Nou dan. Helemaal al het hier erouw. Dat vind ik wel leuk. Dat... En blijf ik drinken even. Ja. Kijk ook die mooie neus. Ja. Ja. En wat trekken wij naar voren bak? Ja, ja. Ik help. En dan gaan we staan
Oh, oh, oh. Soms. Zo, meneer? Ja. Daar kijk. Drink.